Oh nee, ik ben mijn potlood vergeten. Mag ik een potlood? Ja hoor. Alsjeblieft. Dank je wel. Oeh, dat is fout. Mag ik je gum lenen? Sorry, ik heb geen gum. Zora, mag ik jouw gum lenen? Ja, natuurlijk. Even kijken hoor. Waar is mijn gum? Oh, hier. Alsjeblieft. Dank je wel. Ik heb de gum nodig. Mag ik mijn gum? Natuurlijk. Alsjeblieft. Dankjewel. Ik heb een puntenslijper nodig. Is dat jouw puntenslijper? Nee, dat is haar puntenslijper. Zora, mag ik jouw puntenslijper lenen? Ja hoor. Dankjewel. Bedankt voor het lenen. Geen dank. Kim, is dat jouw rommel? Nee, dat is zijn rommel. Oh, sorry. Ik gooi het in de prullenbak. Dankjewel, Bing.